Goedenavond, dames en heren. Mijn naam is Yveske Bipotinele, medeoprichter van het platform Prozac Poetry. We hebben deze week meegedaan aan poëzie, de Poëzieweek 2022. En dit gaat het afsluitingsgedicht zijn voor dit jaar. Ik hoop dat jullie ervan gaan genieten. Het gedicht heet Hemelse Omhelzingen. Krakende kastanjebladen verraden mijn vastberaden voetstappen. Ritselen tussen de varens waggelen schattige families van ganzen. Blatende schapen zingen serenades voor Vlaamse gaaien. Tussen de marentakken dwarrelen warme zonnestralen op de wandelpaden. Mijn roots reiken tot diep in de Kempische ondergrond. Een meiklok ontpopt zich feeriek nabij een oude eikenstronk. Bloeiende narcissen groeien wild al waar de deilen stroomt. Hagedissen verfrissen zich aan een vijver, terwijl een ijdele reiger haar pracht en praal toont. De zomerzon weerspiegelt op het magische water aan de horizon. Waterlelies schitteren magnifiek, al daar waar de maan ooit stond. Kranende hanen klaroenen de ochtend stond. Ik wil de seizoenen zoenen, de hemels omhelzen, de zon groeten en de sterren betwelmen. Hartelijk dank, dames en heren. Ik hoop dat we jullie volgend jaar terug mogen ontvangen.